Welkom luisteraar bij de podcast De Nieuwjaarsmoord. Wij zijn Bureau Dupin, een collectief van gedreven onderzoekers dat zich samen met de politie inzet om een cold case op te lossen. Vandaag de eerste aflevering. Wat weten we eigenlijk? Een lugubere vondst zo op de eerste dag van het nieuwe jaar. Wat er precies is gebeurd, dat is voor ons nog onduidelijk. We zijn dan ook meteen een grootschalig onderzoek gestart en we hopen dat we snel meer beeld krijgen. Buurtbewoners hebben geen idee wat zich hier heeft afgespeeld. Het is een rustige wijk waar niet al te veel problemen zijn. Er wordt hier op deze weg wel hard gereden. Maar wat er gebeurd kan zijn, blijft voor iedereen hier een raadsel. Inmiddels is het voor de politie wel duidelijk dat het om een misdrijf gaat. Ze hebben 20 rechercheurs op de zaak gezet. Ja, dan een nieuwe zaak. Dit is de 48-jarige Marja Nijholt uit Enschede. Op 1 januari werd haar lichaam gevonden in Os. Wanneer de politie haar dood onderzoekt, stuit ze op een ongelooflijk triest verhaal. De kleine tip die de dood van Marja Nijholt oplost is €15.000 waard. Al uw informatie is belangrijk, dus bel met de politie. Op nieuwjaarsdag 2013 wordt naast een tandartspraktijk aan de Bergemsweg in Os een lichaam gevonden. Het gaat om een vrouw van 48, Marja Nijholt uit Enschede. Ze heeft verwondingen die zijn toegebracht met een scherp voorwerp. Het politieonderzoek loopt vrij snel vast. Het dossier Marja Nijholt belandt na 1,5 jaar op een stapel met zeker 1700 onopgeloste zaken, zogeheten cold cases. Bureau Dupin onderzoekt de dood van Marja Nijholt uit 2013. Het bureau bestaat uit een collectief van betrokken onderzoekers. Zij hebben uiteenlopende achtergronden als filmmaker, docent, dataspecialist, taxichauffeur, fotograaf, criminoloog, etc. Peter van Bureau Dupin legt het mooi uit in een gesprek met Steef, de levenspartner van Marja. Wat ik heel belangrijk vind om daarbij te benoemen, is dat wij een groepje vrijwilligers zijn, zal ik maar zeggen, waar heel veel energie, kennis en kracht in zit. Wat wij ook van plan zijn, is om wat wel de wisdom of the crowd genoemd wordt, te gaan aanwenden om als we, stel we hebben iemand nodig die Zweeds spreekt, wij spreken en niemand van ons spreekt Zweeds, dan gaan we kijken in die wisdom of the crowd of we hebben iets nodig van iemand die iets weet over duikapparatuur en we hebben dat niet, dan vinden we, zo op die manier willen we dat bij elkaar gaan brengen. Ja, een initiatief als dit is geen garantie voor succes. En dat vind ik heel belangrijk om dat van tevoren te zeggen. Omdat jij ontvangt ons hier, jij gaat ons jouw verhaal vertellen. Wij vragen nogal wat van jou. En ik kan daar eigenlijk niks beloven dat we daar tegenover kunnen zetten. Behalve dan dat we hier heel integer mee om willen gaan. Dat we echt ons best willen doen om hier op een andere manier te gaan kijken of we een zaak als de moord op Marja kunnen oplossen, waar dat tot op heden nog niet gelukt is. Bureau Dupin bestaat uit vrijwilligers en iedereen werkt mee vanuit de ambitie om de samenleving een beetje veiliger te maken. Omdat de onderzoekers van Bureau Dupin verspreid zitten over het hele land, gebeurt een deel van de samenwerking online. En dat is af en toe ook een beetje wennen. Hallo? Ja, ik heb hem uitstaan. Oh? Ja, nee, had dat ook niet aan. Oh, ik ook niet aan. De medewerkers van Bureau Dupin interviewen betrokkenen en verzamelen en checken alle informatie uit openbare bronnen. Met die feiten schetsen zij scenario's van wat zich in die nacht van oud op nieuw kan hebben afgespeeld. Dat heeft de politie destijds natuurlijk ook al gedaan. Toen liepen de sporen dood en is de zaak gesloten. Daar wil Bureau Dupin het niet bij laten. En de politie en het Openbaar Ministerie ook niet. Daarom wordt er nu voor het eerst samengewerkt tussen politie en burgers. Want mensen buiten de politie kijken weer met andere ogen, denken op een andere manier of leggen andere verbanden. Hans en Jet van Bureau Dupin praten hierover met de officier van justitie, Walter Kupers. In het verleden nog wel eens zo was dat we hadden van
burgerinitiatieven, nee, daar doen we niet aan mee, want dat mag niet, punt. Is nu meer de insteek van, oké, laten we kijken hoe we elkaar kunnen helpen. Hans en Joost van Bureau Dupin praten hierover met sectorhoofd Intelligence Stan Duif van de politie Oost-Brabant. Dat is de eenheid waar de zaak van Marja speelt. Hij zegt: wij willen heel graag een lerende organisatie zijn. En voor lerende organisatie moet je soms ook gewoon dingen doen waar je aan de voorkant niet elk risico kan mijden en die soms spannend zijn. De politie denkt al langer na over hoe meer te profiteren van de ogen en oren van burgers en is blij met alle hulp. Je zou bijvoorbeeld ook kunnen denken aan mensen met specifieke kennis. Bijvoorbeeld data scientisten kijken tegenwoordig heel anders tegen de wereld aan dan de gemiddelde rechercheur. En kan dat in zich ons iets brengen waar wij misschien eerder niet aan gedacht hebben. Wat voor afspraken zijn er nou gemaakt waar deze mensen zich aan moeten houden? Nou, één logisch gevolg is dat ze zich moeten houden aan de regels die wij in dit land hebben afgesproken. Dus gewoon de wetten. Maar bijvoorbeeld, ze mogen ook geen strafbare feiten plegen, wat vanzelfsprekend is. Maar dat hebben we wel echt specifiek benoemd, want dan stoppen we ook direct de samenwerking. Maar hoe gaat dat in zijn werk? Hans en Joost praten met Stan Duif. Hebben jullie ook gedacht over, los van deze zaak, hè, die heel concreet is natuurlijk, maar wat voor soort informatie je zou kunnen delen en wat niet in het algemeen? Nee, we hebben eigenlijk daarin de houding aangenomen dat wij zeggen, wij gaan daar van tevoren nog niet een standpunt over innemen. Wij krijgen eigenlijk de vragen en dan gaan we gewoon kijken wat kan. Het spannende hieraan is, het kan ook zomaar dat de informatie die wij eigenlijk delen, dat sluit ook niet uit, misschien wel tegenvalt voor jullie. Maar dat is dus heel goed omdat we daar dan ook over hebben met elkaar. Ja. Kijk, daarom ben ik ook terughoudend om daar echt verwachtingen te werken. Maar dat is juist volgens mij juist ook onderdeel van dit pad wat je met elkaar beloopt. Als jullie vragen hebben, bij de politie kennen ze dit onderzoek heel goed. Want daar ligt het dossier. En op het moment dat er vragen komen en ik heb er geen antwoord op, wat heel goed mogelijk is, dan wordt die vraag ook natuurlijk gewoon gesteld aan de politie. En als die denkt van, we moeten even opzoeken hoe Welke zat, want het is inmiddels van 7 jaar geleden, dan wordt het opgezocht. Okay. En ik hoop dat het vragen zijn waar we niet meteen antwoord op hebben. En als we het nazoeken, dat we denken, en dat is eigenlijk nog helemaal niet nagezocht. Ja. Want dan zitten jullie op ideeën die ons misschien verder brengen. Hoe groot schat de officier van justitie de kans dat juist in deze zaak van Marja nieuwe informatie naar boven komt? In deze concrete zaak denk ik dat er mensen moeten rondlopen op deze wereld die hier meer van weten. Even los van een dader. Zijn er meer mensen die hiervan zouden moeten weten? Dat is meer gevoel dan dat ik het goed kan onderbouwen. Wij willen ook informatie die we kunnen en mogen delen, willen we ook delen. En we hopen ook dat jullie tot nieuwe inzichten komen waar we gezamenlijk weer iets aan hebben om uiteindelijk het mysterie op te lossen rond de dood van Marja. En dat zou voor iedereen prachtig zijn als dat zou lukken. Is de dader in je fantasie een van het publiek? Maar daar houden we wel rekening mee natuurlijk dat een dader die zal ongetwijfeld jullie podcast gaan beluisteren. De politie wil dus meer dan vroeger samenwerken met mensen buiten de politie. Maar wat is nu eigenlijk bekend over de laatste momenten in het leven van Marja Nijholt? Een paar dagen voor haar dood besluit Marja om een reden die alleen zij weet naar het net over de grens met Duitsland gelegen Gronau te gaan. Dat weten we alleen uit een reconstructie in het programma Opsporing Verzocht. Voor veel mensen in haar omgeving zegt dat hele Gronau niets. Ze checkt in bij Hotel Fritz aan de Enschederstraße en blijft er 2 nachten. Op maandagochtend 31 december, rond 10:11 die ochtend, wordt Marja gefilmd door bewakingscamera's van station Enschede. Hoewel ze terug is in Enschede, gaat ze niet naar huis, maar koopt ze een enkele reis Os. Ze neemt de trein naar Os en neemt haar fiets mee. En 1 of 2 koffers. Niemand weet waarom zij naar Os gaat. De een zegt dat zij op weg was naar haar vader in een verzorgingstehuis, overigens niet in Os. Waarschijnlijk komt Marja Nijholt op Oudjaarsdag zo rond 2 uur 's middags aan hier op het Centraal Station in Os. Ze zal dan nog geen 20 uur meer leven. En die laatste uren lijken 1 lange, wanhopige zoektocht te zijn. Marja komt in Os aan in verwarde staat.
Ze vraagt mensen of zij een kennis in Os mag bellen. Zij vertelt ook mensen dat zij voor haar leven vreest. Ze doolt op oudejaarsmiddag door Os. Ze komt bij een café en gaat bij een snackbar naar binnen. Het regent. Er is een periode waarin zij niet meer is gezien. Waar zij het nieuwe jaar heeft ingeluid, is niet duidelijk. Dat is tussen die avond om 9 uur en 's ochtends vroeg 3 uur. Dan weten we niet waar Marja is geweest. Is ze in een café geweest? Is ze bij iemand in huis geweest? Is ze in een kerk geweest? Of heeft ze gewoon voor zichzelf een schuilplaats gevonden, omdat het natuurlijk toen ook heel slecht weer was? Het is echt heel belangrijk dat mensen ons laten. In de vroege ochtend van nieuwjaarsdag 2013 wordt zij weer gefilmd door beveiligingscamera's en mensen zien haar lopen. Haar koffer wordt gezien vlak voordat haar lichaam wordt gevonden. Na die vondst liggen die koffers opeens op een andere plek. Ze wordt rond 10:30 's ochtends aangetroffen door een man die zijn hond uitlaat. Op de oprit van een woning naast de tandartspraktijk aan de Berchem-seweg in Os. Marja Nijholt is dood. Volgens de politie is Marja met geweld om het leven gekomen, waarbij een steekwapen is gebruikt. Vanaf dat moment lopen de verhalen van verschillende mensen uiteen. Haar partner Steef zegt dat zij meer dan 30 messteken had en er dus veel bloed moet zijn geweest. Denk je dat ze daar niet is vermoord? Dat dat niet de plek is? Nee, dat is absoluut niet de plek geweest. Waarom niet? Omdat er geen bloedsporen zijn daar. Oké. Dus dat zal in een auto zijn geweest of zo. Of... Oké. Ja. Je moet een scenario te bouwen en op de gegevens die je hebt. Dus je weet wel dat iemand verschrikkelijk gefrustreerd moet zijn geweest. Er waren meer dan 30 messteken. Zo. Tenminste, dat heb ik ook vernomen. Ik bedoel, dat heb ik ook niet mogen zien. Dus het is iemand geweest die of gewoon woedend was vanwege haar afwijzing, of gewoon woedend was op vrouwen in het algemeen. Dus je gaat natuurlijk zo ook zitten denken van waarom 30? Ik bedoel, is 1 niet genoeg? Ik bedoel, dus iemand die heeft gewoon zijn woede gebotvierd op een lichaam. Dat is, Een ander zegt dat zij wel messteken had, maar dat die te oppervlakkig waren om aan te overlijden. De doodsoorzaak is niet duidelijk. Er zijn ook mensen die vertellen dat de politie zelfdoding niet uitsluit als scenario. Haar stiefmoeder Gemma vertelt ons dit. Het is helemaal niet zeker dat het moord is geweest. Het kan ook zelfmoord geweest zijn. En toen zeiden ze van ze heeft zo weinig steekwonden en zo oppervlakkig dat het dat niet kan zijn geweest. Dat is niet de doodsoorzaak. En toen zei ik, is het dan onderkoeling geweest? Ja, mevrouw, wat er precies is geweest, ja. En toen begonnen ze over een ander onderwerp. Er waren ook blauwe plekken in haar hals die onderdeel van een scenario kunnen zijn. Verschillende mensen hebben Marja na haar dood gezien. Haar biologische moeder Christel, haar stiefmoeder Gemma en haar zus. Christel spreekt over de plekken waar zij gepakt is in haar hals. Ja, bij de keel kon je zien en bij de wangen, dat was ook blauw. Ja, dat kon je goed zien. En Gemma, haar stiefmoeder, heeft haar 2 keer gezien. 1 keer bij de identificatie, toen zag ze er mooi uit. En 2 dagen later, na de autopsie. Dat heeft grote indruk op haar gemaakt. Het was Marja niet meer. Als jullie de schreeuw kent, dat schilderij. Ja. Zo zag ze eruit. Vreselijk. Vreselijk. Van dat gezicht, die kraak ik nooit meer kwijt. Dat was verschrikkelijk. Het had nooit gemogen op die manier. Dat was verschrikkelijk. Ik leg mij neer al onder een boom. Ik leg mij neer om wat te slapen. Terwijl ik sliep, had ik een droom. Terwijl ik sliep, om vrucht te rapen. Oh, wat een verdriet. Oh, wat een verdriet.
In de reconstructie in het programma Opsporing Verzocht stelt de politie een aantal vragen. Waarom Os? Waarom Gronau? De fiets van Marja is nooit teruggevonden. Het steekwapen evenmin. Haar koffer of koffers worden op verschillende plekken gezien, geopend, niet geopend. Daarna weer is het koffertje gevonden. En dat stond weer op een andere plaats in het park. Dat was toen open en toen lagen er wat spullen naast. Wie heeft Marja daar toen nog gezien? En wat is er nou eigenlijk met dat koffertje gebeurd? En misschien was er wel iemand die daar toen iets anders heeft gezien, wat misschien toch met deze zaak te maken heeft. Zo zijn we ook nog steeds op zoek naar het voorwerp waarmee Marja is gestoken. En dat kan echt elk voorwerp, elk scherp voorwerp zijn waarmee gestoken kan zijn. En dat kan ook gevonden zijn op plaatsen die niet zo voor de hand liggen. Bijvoorbeeld in de goot, op een dak, in een prullenbak en zo kun je nog meer plaatsen. Marja is bang en voelde zich achtervolgd. Ze heeft echt het gevoel gehad dat iemand het op haar heeft gemunt. Ze vlucht, zo noemen de mensen het ook die Bureau Dupin spreekt. Eerst naar Gronau, dan naar Os. En daar vindt ze de dood. In Os heeft zij nog mensen aangeklampt op straat. Ze zegt tegen mensen, iemand zoekt mij. Of, ik ben bang dat ik word vermoord. En uiteindelijk is zij vermoord. Dan lijkt het alsof er echt iemand achter haar aan zit. Maar was dit werkelijkheid? Of alleen Marja's werkelijkheid? Joyce van Bureau Dupin praat daarover met Marja's partner, Steve. Ja, het is moeilijk, want het was voor mij niet tastbaar. Want wat zij zag, zag ik niet. Bijvoorbeeld een man, als wij ergens waren, dan was er een persoon en die hield haar in de gaten. En dan zei ze ook van, er is iemand die houdt jou in de gaten, mij dus. Terwijl ik nergens daar een aanknopingspunt kon vinden. Nergens een bewijs van dat zo was. Maar dat ging dan gelijk op allerlei gebieden. Via de computer, via... En als het dan over personen ging, waren dat dan wel personen die aanwezig waren, die ze aanwees en dat toebedeelden? Of dacht je ook echt, ik zie helemaal niemand staan? 9 van de 10 keer was er niemand die tastbaar kon aanwijzen van dat is die. Een heel enkele keer zei ze van ja, die moet je in de gaten. Die let op. Maar dan nog, 10 minuten later zie je die persoon nergens meer terug. En dan, ja. Het is niet zo de man met de hoed en de regenjas die... Hé, daar heb je hem weer. Nee, absoluut niet. Nee. Niet volgens iedereen dus. Maar Bureau Dupin heeft ook mensen gesproken die wel degelijk dachten dat er iemand achter haar aan zat. Een vriend van Marja uit Enschede zegt hierover... Het is een mens in nood. En echte nood. Ik bedoel, dus dit was niet geveinsd van haar. Wat moet je dan? Dus zij heeft bij mensen geweest en gevraagd om hulp, omdat ze vermoord zou worden. Ja, ik snap niet waarom of die mensen dat niet opgepakt hebben. Je ziet toch dat een mens in nood is. Een van de grote vraagtekens is waarom Gronau en waarom van Gronau naar Os? Ja. Dus ze is naar Os gegaan om met die man te spreken. We zijn bij het einde van deze aflevering, wat nog lang niet het einde is van ons onderzoek. In de volgende aflevering horen we... En op het moment dat Marja op de hoogte werd gebracht van dit gesprek, werd ze heel erg bang. Ik was de contactpersoon tussen haar en Jezus. Maria hunkerde naar liefde en aandacht. En dat ging gewoon compleet mis. Wil je meer weten of meedenken? Ga dan naar bureaudupin.org. Tips kun je inspreken op 06 573 83122. Je kunt ons ook veilig mailen op nieuwjaarsmoord@protonmail.com. Bedankt voor het luisteren. Tot de volgende podcast.